Heel goud als je lief. Toneelselschap De Snierscheppers bestaan dit hier 50 jaar. En dat was een wereldlet ook. Zeker, groot feest. Ja, daar hebben we muziek erbij straks. Voor hier hebben we na de uitvoering een muziek regelen. En voor het zomer willen we nog wat met de oude leden gaan. Dus, Zijn jou dit huis dus voor? Nou, we spelen een stuk wat onze regisseuse zelf skreun had. We willen er natuurlijk net al te volle van vertellen. We houden dat de meesten zelf komen. Maar het gaat over Robin Hood. Die waarom kwam is in de tijd van no. En wat zich afspeelt hier in Jester. Hoe lang is de regisseur? Wat zei ze nu? Oké, maar dat is niet verantwoordelijk. Je vindt het maar iemand die horen om het even in drama. Wat is er zo mooi om hier ontwerp te wijzen met deze spelers? Nou, Joris, wat voor leuke groep mensen we elke keer om je heen hebben. Dat is hartstikke gezellig hier. We zijn altijd met een hele grote plezier bezig. Ja, dat is gewoon. We zijn leuk dwaande en we hebben altijd een grote plezier. En dat is, daar geniet ik van. Hey, Vilma, Panker, wie is dit geweldig? Ja, ik doe deze keer voor de 24ste keer mee. Dit is mijn laatste hier, dus ik zet er nog een streep onder. Ik laat het nog aan de jeugd toe. Nee, daar ben ze net heel tevreden mee, maar je moet een oplijst stellen van nou is het gebeurd, nou stop ik. En dit vond ik een hele mooie gelegenheid om te stappen. Roem juist dat de toneelvereniging ophouden, net meer bestaan kunnen, geen leden. Hoe is dat hier in Jester? ja, heel oors. Het leeft hier enorm. Elke keer hebben we weer nieuwe leden erbij. De jeugd speelt het mee. Dus ja, on leden in te kwart. Ik speel verschillende rollen. En ik ben een famke, een bandje. En ik een instrument spelen. En ik een dansje. De vaststelling, zuster al een beetje naar uit? Ja, ik had heel veel zin in. Ja, ik dan geen spanning, dus